Hij hier al dagen best? Bijna elke dag. Ja. Elke middag even en elke jongen net natuurlijk, want juist jongen is er ook al hier. Dat vonden we niks zo. En wat weer het mooiste nou? Ik heb Thomas Joen hebben naar de kastwest vond prachtig. En van de week hebben we naar de dingen van de Praamswest, hè? De dingen die schitterend. En en verder hebben we middags wel wat genoten en we winnen hier elke middag. Ja, geweldig. Heerlijke dagen hoor. Maar heerlijk waar. Dus ik vind het prima zo. Dankjewel. Oké. Laatste dag van de Admiraliteitsdagen. Ja, gezellig. Heel gezellig. Veel mensen, veel kinderen komen kijken, veel vragen. En ja, leuk. Hoe is het feest Weer door erop? het werk. Ja, snel. Joert is de belangrijkste dag, want dan ben je de burgers van uw streek op visite. En daar doen we het uiteindelijk voor, hè? Om de hele streek en de stad en heel Noord-Nederland natuurlijk te belopen. En op nota met deze zinnen op opslag.